Dit is de fontein in Snits. Het is een man op een gouden bal met de hoorn des overvloeds in handen. Die hoorn die symboliseert dan het goeie wat we in Snits hond hebben en het minder goeie. Dus het beeld draait om zijn as en roem. En op het moment dat hij de reg takeert, dan symboliseert dat de wat mindere tijd dat we in Snits hond hebben. En als hij daar weer omzet, dan is het wel een goede tijd geweest. Nood het beeld bij de wetter protesteert, valt het in de smaak bij de Snitsers. Ik was hier sceptisch over de nieuwe fontein. Want er een hele snekers waren sceptisch erover. En ik roep kritiek op gewoon, een negatieve kritiek ook. Maar ik vind dat het staat er wel mooi bij Waterpoort, ja. De fontein in Balzert is delzet bij de Broer het Sjerken. De Vlaamse kunstenaar Johan Kreten had van zijn fontein kezen voor een vleermuis. Een vleermuis is een beestje dat zit tussen de dag en de nacht. En dat zowel staat voor de krachten van de nacht als de krachten van de dag. Als je het beeld zelf beschouwt, dan zie je een vleermuis met een trapje erachter. Met dat trapje kunnen mensen boppen op het beeld komen. Daar is een Franse tekst te vinden. Ik kreeg aan die man vragen, vind je het goed dat wij daar straks eens een boertje deel zetten wat dat bezuttert? Nou, dan moesten we nog heel ernstig over nadenken. Later deze week werd ook de fontein in Starem en Hilpen plaatst. 18 maart is dan de officiële opening van alle halve fonteinen. Uit zijn die van Dokkum. Dat het beeld net op het tiert plaatst worden kan.